Ja, waar dreamt er nou net van? Het vien van een Scot. Nou, de gewaaksen binnen de Groenhuid, dus de kin, maar help van een metaaldetector weer zocht worden. En de amateur-archeologen die vinden dat geweldig. Die gaan massaal machinaal op uit, zeker in Friesland. Want ja, de heer 100 in Terpenwest, die binnen er ook nog een peer. En Robert Veld uit Lauw, het is een fanatieke Scotzieker. Het is voor mij, ik woon zelf net buiten de stad. Kan me gebeuren. Altijd drukte. En dan kom ik hier en dan is er geen kip. Dan ben ik helemaal in the middle of nowhere, helemaal in mijn uppie. Dat geeft voor mij gewoon een heel bevredigend gevoel. 18 jaar geleden, toen kreeg ik van mijn ouders een metaaldetector. Nou, dat kan je niet vergelijken met de detectors die ze nu verkopen. Alleen toch stond ik al in het veld met een detector op mijn 10e. Nou, ik vind het mooi om verschillende voorwerpen uit verschillende tijden boven water weten te halen. Iets wat duizenden jaren in de grond heeft gelegen, wat jij dan weer na een paar duizend jaar uit de grond haalt. Dat vind ik heel bijzonder. Elk voorwerp wat ik vind zit een prachtig verhaal achter. En dat bestudeer ik ook helemaal, sla ik weer op. Vandaar dat ik dan weer meer kennis krijg in het zoekgebied waar ik zoek. Eens kijken. Een prachtig middeleeuws gespje. Oh ja. We hebben meerdere archeologische steunpunten in Friesland en ik laat er eigenlijk overal mijn kop wel zien. Mede omdat ik ook op determinatiedagen zelf determineer. Waar medezoekers, collega's dus met hun eigen vondsten kunnen komen. Waar ik bepaalde informatie ook kan geven. Deze die was volgens mij ook nog niet zo vaak gevonden. Nee, klopt. Het is in de hoge middeleeuwen. Oké. 12e eeuw. Oh, prachtig dat ze er ook een mantelspeld van hebben gemaakt. Zo had ik ze nog niet gezien. Nee, het is toch weer iets wat door de elites is gedragen, hè? Amateurarcheologen die zijn aan het opkomen. Het is populair. Er zijn tv-programma's over, op vooral Discovery Channel en zo, waar ze extreem veel aandacht hebben voor het zoeken. In Friesland, je zit hier in Terpenland. Van oudsher is daar heel veel activiteit geweest, dus daar is veel te vinden. Zowel metaal als aardewerk als glas ook wel. De meeste Friesen die zijn gewoon trots op hun provincie. En die zijn heel erg betrokken met haar historie. En die willen daar gewoon mee van weten. En dan kan je erop uitgaan, je kan het archief induiken. Maar je kan ook het land opgaan en het verleden opzoeken als het ware. Hoe wie het leven op een terp? Men had geen dijken, dus ze moesten hoger opkomen. Het moet een boerderij-idee zijn geweest met een vuurplaats. In Friesland was het grotendeels veeteelt. Ja, dan sliep je feitelijk met de dieren achter in het huis, achter in de schuur. Ze hadden vroeger natuurlijk geen houten vloeren in hun woning. Dus wat deden ze om toch een beetje warmte te creëren? En dan gooiden ze stro op de vloer, op de grond. Nou, dat werd één keer in de zoveel tijd werd dat natuurlijk weer bij elkaar geveegd. En dat werd op het land gegooid, want dat bleek vruchtbaar te zijn. Als men vroeger een muntje verloor in de stro, dan werd dat dus op het land gegooid. Vandaar dat je dus ook allemaal mooie vondsten doet rondom een terp. Hoe wist nou op welke plakken dat ziet je mast? Nou, ik doe natuurlijk mijn huiswerk. Ik bekijk van tevoren oude kaarten. En zo weet ik precies wat waar heeft gestaan. En wat voor kaarten zijn dat? Ja, dat zijn oude kaarten. Welke ga ik niet zeggen. Die leg ik dan weer op de nieuwe kaarten van Google Maps. En zo kan ik precies zien wat waar heeft gestaan. Ja, en wat hoofst ooit nog te zien? Nou, ik moet zeggen, ik ben al aardig verwend.
Hetgene wat ik nog graag zou willen vinden is een muntschat. En wat voor muntskot? Een mooie middeleeuwse muntschat